Zoals je ziet en wel hebt gemerkt de afgelopen dagen, is het weer echt compleet omgeslagen. Maar na de nattigheid die we hebben gehad, ziet het weekend er toch wel lekker uit. Nou, de zaterdag wordt in elk geval een hele mooie dag. Er is namelijk een mix van zon en stapelwolken. En de temperatuur die loopt op naar 22 graden aan de kust tot 26 graden in het zuidoosten. Nou, ik denk wel dat het droog gaat blijven zaterdag. Een heel enkel buitje is niet uit te sluiten, maar waarschijnlijk blijft het overal gewoon droog. Nou, daarmee is het echt wel perfect weer om bijvoorbeeld naar de Vuelta te gaan kijken of op Lowlands te staan. Nou, ga je dat doen en sta je echt een paar uur buiten, neem dan wel je zonnebrandcrème mee. Of zorg er in ieder geval voor dat je een beetje tegen de zon beschermd bent. De zonkracht is namelijk nog 5 en dat is best wel hoog. Nou, zondag hebben we wat meer wolken dan op zaterdag. Ook dan is er een mix van zon- en stapelwolken, maar er trekken ook sluierwolken over het land. Die zijn in de middag met name wat dikker en dan kan er ook een waterig zonnetje schijnen. Nou, ook in tegenstelling tot zaterdag is de kans op buien net wat groter. Met name in het noorden kunnen wat buien overtrekken. Dus het is wel verstandig om je paraplu of een poncho mee te nemen, want ja, misschien word je wel nat. Nou, de temperatuur zal het in elk geval niet liggen, want het wordt gewoon weer 22 tot 25 graden. Ook na het weekend blijft het nog eventjes wisselvallig, maar de temperatuur is wel aangenaam met 20 tot 25 graden. Dus die laatste restjes warmte van de hittegolf, die krijg je waarschijnlijk wel je huis uit. Nou, in de loop van de week neemt de kans op echt wel warm weer toe. En dan kan het misschien wel weer 30 graden worden. Nou, ik zou zeggen, geniet van je weekend en misschien wel een evenement waar je naartoe gaat, zoals de Vuelta of Lowlands. Houdoe!